Ja, welkom weer bij Neet op Vreed. Het is dit weekend Nostalgie Weekend bij Omroep Friesland. En wij hebben daarom de draaistoel uit het programma Factor Vreedwerf van Zouderhelle. Ik ben Woody Woodpecker en ik kom uit het Liek en ik doe aan sportjournalistiek. Ja, waar dat is je aansen en zeg je aansen in de draaistoel. Ja, een vraag die bij u op de redactie deze week opkwam is: ben wij misschien al net een beetje onder troslaan de laatste tijd? Neem bijvoorbeeld die 1 aprilgrap, maar die zeemin. De politie rukte massaal uit. We trokken een lang verwachte dream van Sander Metz uit elkaar spotten. Beetje sneu. En wat te denken van die dreigtweet in Snits of de bangalisten in Drachten. En het haast structurele uitgaansgeweld in Friesland. Jetterog moest café De Prins H. in Ljouwert als eerste kroegjongens de dwars sluiten. Ja, even een weekend om te zien hoe terugslaan in beeld eruit ziet. Ja, ik praat over deze zaken, maar de gasten aan tafel, cafébaas Isaac Jan Rusticus, jongerenwerker Wout Minema en Twitter-jongere René Kok. En ik begin met Sander Metz, want ja Sander, 1 april, Ja. wie vandaag een hele speciale dag, een lang koesteren wens die zo in vervulling gaan. Wat zou er gebeuren op 1 april? Nou, ik zou op 1 april mijn debuut zeg maar, hebben van mijn eerste theatervoorstelling, muzikale theatervoorstelling. Ja, helaas sloeg dat in als een bom. Dus, ja. Ja, letterlijk en Ja, figuurlijk. letterlijk en figuurlijk inderdaad. Ja. In de harmonie. Ja. Heel lang veroefenen, denk ik. Ja, ik denk dat ik er wel een jaar mee bezig ben geweest, ongeveer. Ja. Okay. Nou, dan vertellen ze snijden. Dan ben je aan het oefenen, dan ben je aan het inspelen. En wat gebeurt er dan om 10 voor 3? Om 2:45. Nou, ik keek zo de zaal en ik stond al aan de zijkant van het podium. Ja. Ik keek de zaal en ik dacht van, wie blieven die mensen nou? Ja, en ik denk van, nou ja, het zal wel goed komen. Maar toen werd ik dus door de bedrijfsleider even bij de arm genomen. Wil je even metkomen, even een overleg. En toen hoorde ik het dus. Ja, wat vertelden ze? Dat ik mijn show moest cancelen. Ja. Ja. Oh, Dus dat was wel even een domper. Ja. Ja, wat heeft toen zo op dat moment? Nou, eerst van weerom. Nou, kijk maar eens even naar buiten. Nou, ik heb nog nooit zoveel afzendlint zien. Nee. En ja, toen had ik het wel door dat het wel menens was. Maar uiteindelijk natuurlijk niet. Maar goed, ja. Ja, en als je dan die beelden, zo'n nepbom. Ik bedoel, het is gewoon een omgekeerde barbecue, maar een paar van die dingen erin. Ja. Nou, het heeft mij wel weer inspiratie gegeven om in mijn revanche... om in ieder geval weer een grap over te maken. Ja. Maar Ja, dan vertel ze het krek en dan zorg ik toch nog emotie wel bij die. Ja, nou, ik vind het wel heel erg jammer, want er waren toch meer dan 200 mensen. Weer onder cliënten van El Friesland, verstandelijk beperkte cliënten. En mensen van Mieskepcentrum Leppenheim en Akkerum, heel veel Amelanders. Er binnen toch wel mensen die toch wel heel veel moeite voor moeten doen om in de harmonie te komen. Ja, en voor die cel natuurlijk, want er moest 1 keer optreden. Wat wie dat het verhaal erachter? Waarom moest je in die harmonie? Nou, ik had die film zeg maar zien, The Bucket List. En, dat gaat niet lezen wat het is, ja, de Bucket List. Dat gaat over 2 mannen die krijgen te horen dat ze straks, of dat ze ongeneeslijk ziek binnen. Ze stellen een lijstje samen met allemaal wensen erop. Samen de wereld op. Ja, klopt ja. En op een gegeven moment had ik zoiets van, dit wil ik ook. Dus ik heb een lijstje gemaakt met allemaal wensen erop. En redelijk bovenaan de lijst stond een optreden in Stad Schouwburg de Harmonie. En dat lukt die dan? En dat lukt me dan. En dat er dan zoveel meer zijn binnen. En op 1 april had het er moeten worden. En ja, je kan er natuurlijk niet van uit dat er zoiets gaat gebeuren. Dus je leeft er helemaal naartoe. Ja, en op een gegeven moment krijg je dan te horen dat het niet doorgaat. Nou, dat is echt balen. Ja, er moesten mensen naar goelen, begreep ik in het publiek. Toch teleurstelling? Ja, vooral de cliënten van El Friesland, die zaten natuurlijk heel erg mee. Ja, nou en dan hebben we het Uri Grap, want het is toch een beetje het thema, trosslaan, slaan mensen wat tro. Wat vind je, waar is trosslaan, de politie of de grappenmakker? Nou, ik denk eigenlijk wel beide. Ja, zie de grappenmaker die beseft denk ik op dat moment niet dat het zoveel consequenties zou kunnen hebben. Nee. Aan de andere kant misschien ook wel weer wel, maar... Ja, en de politie die handelt misschien iets te snel. Is dat ik zo?
Nou, Heeft ook achteraf toezicht wat er uitkwam, dat het eigenlijk niks hier. Van je hem hier ik wil mooi een boordje gaan en even optillen. Nou ja, maar aan de andere kant denk ik wel van jeetje, er binnen 200 mensen binnen in die zaal. Zal het maar wel echt weest hebben, of echt wezen. Ja, voor hetzelfde geld heb je een heel groot probleem. Ja. Maar goed, dat bleek dus uiteindelijk niet zo te wezen. Nee, zij is dat voor meerdere zaken. Hè. Ik heb Twitter, in Bogeman, dus zullen we het nog hebben. Ik hoe jouw zaak, je moet de kroeg sluiten, jongens. Heeft ik hoe met jouw zaak kreeg ja sneu. Je ziet echt al even ek balen. Het van mij. Nou, van ja, natuurlijk. Ja, het is die jongen die er maar bezig. Dat het ik al een paar maanden mee bezig was om met Xavier te krijgen. Ik ken toevallig de film. Ik vond het een innemende film. Die in een soort zitten ook en hoor dit. Ja. En dan ben je Xavier. Nou, dan leef je het daar. Ja. Dan ben je maar bezig. Ben je eigenlijk een spanningsveld. Je steekt in de harmonie. En dan wordt het schaap. Maar dat het de bedoeling net was van deze jongen die dat dient. Of die mensen die dat dient hebben. Die zo grap. Nee. Nou, daar ben ik wel mensen die zeggen. Ja, het is die rusticus geweest. Die wil ook op de gemeente. Die had eventjes zo'n ding. Ik ben teleurgesteld op dat moment in de gemeente. Maar dat is... dat is jouw kom. Er is niet sprake geweest. En die moet je dus handhaven. Ja. En ze gaan ook oplossen. Ja. En dan komt het gelijk weer goed. Okay. Nou, we hebben het even goed mee maken, want dat debuut dat moest dan misrennen. Debuut op televisie, aan zijn optreden aan het eind van de show. Per 100 mensen meer. Sjoggen die dat dan, ja, die zitten dan net in het publiek, maar misschien achter de televisie. Is dat leuk? Ja, dat is genoeg doen. Ja, maar er komt nog een revanche. Ja, die komt op 3 juni om 3 uur. Weer in dezelfde zaal, in de Frieslandbankzaal. Ja. Waarschijnlijk dan, nee, nog niet. De Rabobankzaal. Ja. Nee, maar op 3 juni dus is mijn tweede debuut. Ja, tweede debuut. Ja, debuut. Dat kiest en ik op die bucketlist zetten. Ja, en ik denk dat ik als C-mijn opkom. Oké, prima. Ja, en van de 1 aprilgrap naar de 12 aprilgrap. Want op het Bogeman College in Snits ontstond man die paniek naar een 3 tweet die 3 leerlingen verstuurd gingen. En op een squalle in Drachten is commotie ontstaan hoe de zogenaamde bangalisten die dan op internet circuleren. Dat zijn van die listen met famkes die het nevens de makkers heel makkelijk het bed in te krijgen binnen. Ja, jongeren en internet, het is een explosieve combinatie. Dat blijkt nog wel weer. En ik praat erover met Wout Minnem uit Ljouwert, René Kok, Twitter-ervaringsman. Expert. Hoe vaak twittert u op een dag? 30 à 40 tweets per dag wel. Wat slingers dan de wereld in? Nou, mijn mening over verschillende dingen. En veel ook, gesprekken gewoon met andere mensen. Op Twitter, zeg maar. Het is een soort grote MSN die voor iedereen te lezen is. Ja, nou, dat blijkt ik wel. Wout, dat bist jongerenwerker. Even kwart, hoe ziet dat eruit in Ljouwert? West in Wurkhest? Ik zie die jongeren op eigenlijk alle plekken waar ze binnen. Dus ik kom dagelijks op squallen. Ik zie die jongeren op straten, jeugdhonken. En ik probeer zo vol mogelijk in contact te komen met jongeren om ik te weten wat er speelt onder de jeugd. En, ja, nou is er nog een medium bij komen, dus Twitter waar ik de laatste tijd actief op ben, om ik op die manier erachter te komen wat er speelt onder de jongeren en wat er leeft. En, hoe doe je dat dan? Nou ja, ik heb onlangs een Twitter-account gemaakt omdat ik merkte dat jongeren steeds meer actiever op Twitter in plek van een Hives en Facebook. Dat ik nog, maar Twitter wordt ik heel populair. En op het moment dat er dan wat speelt, wat ik weet vanuit het contact wat ik heb met de jongeren, dus het directe contact, en ik maak ze me zwaar, dan ging ik wel even Twitter op en dan zie ik even of ik vreeg je jongeren, ik vreeg je René van hey, kerst me even helpen. Ja, want het René wel eens wat twitteren, wat vast tot tost nee, René had nooit wat twitteren waar ik me zwaar genoeg maken, maar dat gebeurt wel. En, is er een voorbeeldje van wat er gebeurt? Waar je al ingreep koest? Het gebeurt bij wijze van spreken wel wekelijks dat er pesten wordt via Twitter, maar ik via Facebook en MSN en Hives. Maar Twitter is zo'n open medium en jongeren het vaak helemaal open staan. En ben zich soms net altijd bewust dat iedereen het lezen kan. En ja, dus ik ken dan gesprekken volgen. Dus op het moment dat ik me zwaar maak of dat ik signalen krijg dat er ruzie is, dan ken ik wel zien van hey, ken ik je wat mee? Ja. En vaak ken ik dan toch nog wel even de angel eruit halen voordat het uit de hand rent. Ja. Herkent u dat, René? Dat er wel eens dingen zo gebeuren? Ja, ik zie soms wel sommige tweets zie je wel langskomen en dan denk ik van nou ja. Neem eens een voorbeeld. Bijvoorbeeld het voorval wat er in de Prins is gebeurd. Dan zie je wel via dat mensen daar wel van op de hoogte zijn via Twitter. Dus, ze hebben contact met elkaar.
Ja. Je wordt veel getwitterd als er wat is. Er staat de politieauto, nou, dan vliegen we allemaal vanaf alle hoeken door de stegen, station weg. Ja. Daarheen. Op zo'n moment gaat het ook heel snel. Hè? Ja, Ik bedoel, samen in op het seconden. moment dat er ergens een conflict speelt, dan wordt er meteen twitteren, wordt er meteen via de social media. Wordt dat... Doe het maar een politieauto dingen en dan beginnen ze al met wat is zo wijzen. En dan is het goed. Ja, dat is de situatie bij jou. Ja. Je moest een man uitzetten, die blurde hing in boeten op stritten en er ontstier een massale knokpartij. 20 politie, 40 man op stritten. Ja, je liet jaar over later weer een hele kolossaal gedonderbuis in de stritten. Ja, misschien ik wel tot Twitter. Toch wil ik even naar het verhaal in Snits. Jongens die twitteren dat, maar ze draaien onder een oren account, hè? Net echt naar hun namen te zien. En daar zeiden ze van wij steken de squal in de bron en we zitten mensen overhoop, zeiden ze dat. Wat gebeurt er bij jou als hulpverlener als dat leest? Wat ik als eerste denk van, ken ik zijn jongeren? Nou, in dit geval wie dat net, dit wie in Snets, dus hier heb ik verder weinig mee te doen. Maar als ik dat lees bij een jongere die ik ken, dan zal ik zeker contact met diegene zieken. Maar begin echt alarmbel? Nou, net meteen. Wat ik natuurlijk ook wel weet, is dat jongeren die zieken grenzen op. Jongeren vinden het mooi om grenzen op te zieken. En via internet is de drempel zo leeg. Dat is heel gauw dit soort dingen, want dit wordt op Squalplein bij wie spreek ik besprutsen. Maar er is altijd een iemand tussen, of de kenning wijze, die dat dan op Twitter zet. En nou, dit bleek achteraf ook een grapje te wijzen. Dat is vaak wat misplaatste stoerheid is maar van die jongens. Ja, van, we zetten even wat op Twitter en hij krijgt de aandacht. Want iedereen die reageert daarop. Dus tuurlijk moet je het serieus nemen, dat soort dingen. Maar probeer je zo snel mogelijk, ik als squallen, maar ik als ouders, zo snel mogelijk zulke soort dingen te traceren. Ja. En te zeggen van, kan ik even maar zo'n jongen in gesprek gaan. En ik vind het goed dat de politie meteen actie ondernomen heeft. En dat ik weet net precies hoe snel ze met de jongens in contact komen binnen. Nou, het weekend worden. Ja, dat vind ik lang, maar oké. Ik vind het wel goed dat zulke jongens dat er wel een oorlog wordt van jongens, dit kan het. Want ze zieken die grenzen. Ja, maar dus met 20 man politie? Ja, ik vind dat ook druk, maar ik kan me voorstellen dat een politie, want dit is een vrij extreme tweet, die komen net elke dag voorbij. Dat moeten we nou ook wel net denken. Dus ik snap wel dat de politie hier actie onderneemt. En dat ze op het moment dat er wat gebeurt, krijgen ze stook, krijg ik zojuist over die bom die daar dan in het water ligt. Als het wel echt is, dan is het wel kan de gevolgen heel extreem wezen. Ja, want ik wil eigenlijk even, René, ik wil even naar die jongens in die hollen van die jongens. Die zitten dus op Squalplein, misschien een check in de hoorn. Ja. Ik weet net. En hoe ontsteert dat? Is er wel bij zitten dat die insights? Ik denk eigenlijk dat ze gewoon commotie willen veroorzaken. Ze willen gewoon in de spotlight staan voor een keer. En dat doen ze dan op zo'n extreme wijze dat ze natuurlijk de hele school, dat ze wat bedenken met school. En ik denk dat de politie, dat ze dit hebben gedaan, dat ze de hele school hebben afgezet en zo. Ik denk eigenlijk wel dat het een soort terugslag is, inderdaad. Van dat ze denken van, er is zijn grens, weet je wel. Het is het geluk dat één lampenkap zo'n dreigtweet stuurt. Ja. In plaats van dat het ook een hype wordt. Want ik denk niet dat dit soort dingen een hype wordt. Want dat zie je niet elke dag voorbij gaan. En vies dat de politie dan goed optreden heeft? Ja, uiteraard. En wat voor straf moet ze nou krijgen? Nou, ik denk dat een paar strafblaadjes schrijven en even de mobiel inleveren en huisarrest of zo, dat is bij dit soort dingen, dat leren ze toch niet van, joh. Nee, maar we kunnen dus nou wel concluderen dat de jongeren dan trotslaan en net de politie. Of net? Nou, de jongeren die ziet je hun grenzen op en er zijn heel veel die ziet je die grenzen op gewoon op het Squalplein, ja. En die worden gecorrigeerd door orenjongeren. Of ze bijvoorbeeld roepen van ik maak de squal op. Inderdaad, die worden gecorrigeerd door oren. En een medium als Twitter is zo leegdrempelig en het kerst gewoon vanuit die kamerlijke dwang, bij wijze van spreken, en dan zet het er zo op. En er is net direct iemand die corrigeert. Dus ik vind het goed dat er wel aandacht voor is en dat zeker met zulke extreme tweets, dat wel een squallen daar aandacht aan besteedt, maar ik ouders en ik politie. Ja, wat kan anders dan ontwaan? Dat die jongens op Squalplein zitten, dan kunnen ze toch niet in de gaten houden? Nee, dat is zo. En dat ze een geheime account door kerst als ouder wil praten met die band over Twitter en over eventuele gevolgen. Want was het vaak juist met zulke dreigende tweets dat jongeren net zo goed in de gaten hebben dat ze willen worden die aandacht, wat René ik zei, en die commotie, maar ze hebben eigenlijk binnen zich net bewust van het feit dat het zo volle commotie gaat veroorzaken en schrikken ze vaak heel erg van het feit dat het zo explodeert. Die jongens zelf, die zijn heel erg schrokken van alle commotie en de politie.
dat oorzaak-gevolg, dat is nog net helemaal... Nee, maar dan is het dus schrikken of gewoon wil het stoeren? Nou, het is een combinatie. Het is een stoer gedrag volgens mij en misplaatst stoer gedrag, want dit kan gewoon net, clear. Maar ik geloof ook wel dat ze zich gewoon net goed bewust zijn van wat de gevolgen wijzen kennen. Heeft u daar een idee van? Want hij zit ik op Twitter, hè? Ik zit ook op Twitter, ja. Typt al wel eens wat in waarvan stinkt. Nou, eigenlijk niet. Ik gebruik Twitter hoofdzakelijk voor... als ik bijvoorbeeld naar de wc toe ga, dan twitter ik dat. Nee, nee, maar hoofdzakelijk voor PR-doeleinden. Ja. Er komt mij eigenlijk niet echt in mijn hoofd op om zoiets te twitteren. Hè, in de zin van... Nee. van maar vroeger ik net? Heeft er vroeger wel eens wat erop? Van nou, die leraar die kan van mij... Nou, docht wel, maar roepen nooit. Nee. Okay. Maar ja, we zitten nog met die bangenlijsten in trouwens. Ja. Daar kijk ik nog goed hoor. Heeft er wel eens een bangenlijst erbij komen zien? Nee, ik heb er nooit voorbij komen zien. Ik heb vanmiddag heb ik nog even wat jongeren bellen waar ik van dacht van nou, die zoen ze misschien wel eens voorbij komen. Dus, die zoen wel eens hier opstelt. Ja, nou, dus ik bel je even een stukje onderzoek. Maar ik denk dat het in Lauwert heel erg mij valt. René krijg ik vrij. Nou, ik heb begrepen dat er wel een bangenlijst 0 verwacht was aangemaakt. En die is toen verschillende mensen gaan volgen. Ja. Maar voor de rest is het ook niet echt een hype. Dat is zo'n list, daar komen dan famkes op te steen die dan makkelijk het bed in te krijgen. Ja, ja. Wat vies je ervan dat extra volle media aandacht krijgt? Of is er iets in die jongere wereld dat zij denken, jongens, we maken hier een drog om? Nou, ik weet het eigenlijk niet. Ik denk gewoon dat dit een soort onderlinge ruzies zijn dat daardoor die lijsten worden gecreëerd. En meer weet ik eigenlijk ook niet van. Nou, eindconclusie. Rust, ja, de man om tafel, misschien wel de wierste. Is dit terugdraaid of is dit... Ik vind dat het terugdraaid is. Okay. Maar ik ken het die Twitter, want ik ken nog een telefoon van 1998. Oké. Dat ben een goede telefoon. Ja, dat is het ook, ja. We sluiten deze discussie uit. Twitter we gaan aan een terugdraaid onderwerp. En dat is dan het geweld in de horeca. Komend weekend is het nostalgisch weekend bij Omroep Friesland. 4 dagen ben we er op Dijs met het programma Nostalgie Televisie. Smoorvol oude beelden uit verskate archieven. De thema's binnen taal, muziek en vertier. En op Peerskemanje ben we er maas met de Friese film Ien Moele, Twa taal. En middags rechtstreeks op radio en televisie een reunie van stemmingsorkesten. Ja, wij toch ook maar dat nostalgie wie kan zo krekkel bezocht u te lezen. De draaistoel uit het programma Factor Vreed waard van Souderhelle en Sjouke Lausma, waar ik hem net gong naar de Tjoekemaar. Ik ben Harm van der Paal, ik ben sportjournalist en ik kom uit Sint-Niek. We kennen elkaar al heel lang. Ik mooi doos deze? Dovo. In dit weekend vol nostalgie. Even voor de jongeren een paar zaken op een rietje zetten. Harm van der Paal wie vroeger een bekende reederrieder. Ja. De kernploeg hellen? Ja. Kampioen van Nederland West? Nee. Recordsrijden? Ja. Hilbert van der Duim en Iep Kramer winnen die concurrent? Ja. Wolris van beide heren won? Ja hoor. Het ging mis in 1983. Wat gebeurde er toen? Toen dook ik hier in het Tjoekemaar. Onder die wetter bruts ik mijn nek op truien plakken. Dat was schrikkend, denk ik? Liek het mij wel. Had je er nou les van? Enkeltes. Nou zitten we hier, we hebben die Tjoekemaar. Is dat echt apart? Nee. Opgegroeid in JSC, het dwarpkoppen achtergroen. Bij de Tjoekemaar. Wetterspotter? Ik ben een echte wettersporter. Had ik een boord? Twa. De Leeuwde krant is de cape. Als het nou heel genoeg is, wat zoest hij dan voor orie? Zoek dat moet even horen. Dat is een verrekte moeilijke vraag. Slaan we die hoers. Stemmen ze bij de volgende verkiezingen op Hero Brinkman? Nee. Spieten dat de halve sterren toch net terug? Ja, dat vind ik jammer. Wordt er toch reterieders als ik dopingbroed? Nee. Wordt dat wel lieke goed controleren als in hutfietsen, atletiek en zwemmen? Jazeker. Had zelf worden eens in participatie man? Jawel. En? Hartstikke skien. Lutz Jacobi hier fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid worden man? Ik ken haar goed, maar ik denk net dat ze... Ik denk dat ze te licht gewogen is. Nou, een beetje humor hier net verkeerd, was dat? Nee, dat net. Maar dan moet ik wat oors bij. Liewe Wester pakt als eerste Friers geel in de Tour? Denk het wel. Een beest is het, hè? Een geweldige kerel. Hij is gelijk om net een nieuw team te bouwen bij Abel Enster-stadion? Ach, het kan zei ik en we moeten u zijn bedel is. Het is wel duur genoeg. Liek het mij wel. Jillet Anema, is dat een kloon of een topcoach? Topcoach. Maar hij de komende jaren Sven Kramer begeleid? Nee.
Wordt het maar de PSK zingen of een baktijken? Geen van beiden. Wist trouwens hoeveel aaien het erop eten worden het komende weekend? Nou, dat zal misschien 4 miljoen wezen. 32 miljoen. Marco van Basten, wat een sensatie op het Jervin? Denk het net. Wat binnen de plannen voor het komende jaar? Werden de marathons volgen en die ellenlange World Cup wedstrijden voor lege tribunes? Ja. Wat is er mis mooi? Is dat leuk? Ja. Sven Kramer zal dit seizoen alles overwinnen? Dat weet ik net. Ik denk dat er het zwier krijgt. Dan ben je ZZP'er. Pensioen goed regelen? Ja. Gaat het bij jou altijd niet op vreed? Nee. Dit is wel een hechtepunt in je leven zeker? Hè? Nee, ik heb wel eens meer hechtepunten hoor. Nou, het hele weekend nog van dit soort nostalgische dingen op radio en televisie in het Nostalgie Weekend. Ja, verder door van het café De Prins H. in Ljouw. Het wie 2 weken lien een massale vjochtpartij die ontstierde dat de vervelende klant uit de kroeg zetten waard. Burgemeester Kronen vond dit reden om de zaak te sluiten. De rechter bepaalde deze week ons en nou met de kroeg een maand lang alle joen om 9 uur dicht. En Kronen is blij met deze uitspraak. Een heel belangrijk effect is dat iedereen nu weet, je moet een goede portiers hebben, een goed veiligheidsbeleid. En er is niks aan de hand, maar is het niet op orde, dan sluiten we de boel totdat het wel op orde is. Ja, dat is dus nou Sagon. Net helemaal Nee, dicht. 9 uur maar dat door dicht, maar dat is voor een kroeg denk ik heel vervelend. Ja, rustig. Wat doet dat met jou als je nou jongens om 9 uur de kaai omdraaien en naar huis te gaan? Ja, wat doet het bij mij? Ik zit er 28 hier en het weet niet altijd normaal 1 of 2 uur of 3 uur is. En dan ben je verplicht. Steeds weet je in wezen, José dan dat het bij mij verder door gebeurde, maar het gebeurde in de stritten. En we hadden hier maar niet zetten, die kreeg binnen, die is net onstier. Nee, je mag nog even heel kwaad. Heb je nog een paar seconden om uit te lezen wat er nou gebeurt op die sneunte, jong? Nou, dan komt hij binnen en die de volle rotzooi broekt. En dat zeren wij kregen voordat de bestellers zo en die hadden net zoiets gewoon, ik vrijwillig uitgegaan. En een liedje Lorelette ontstitten slaanderij. Werd dus ik toch twitters, misschien, denk ik, reactie op komt. En de politie altijd erbij zit. En dat rent u de hand. En dat was een beetje een mijn schoonschoot. Ja, want jou zitten er 28 hier dus. Ja. Dit hele nooit mooi maken? Ik heb nog nooit de politielijn bellen. Van ongemakken in de zaak. Want je moet dat bij de versnelling meeschijn, we passen er zelf op. Ja. En ze hebben regels die ze aan Thierry moeten. Staat het oerhouw is. Nou, het kronen, Jerk al in dit programma zijn. Als het zo is dat mensen dronken binnen en ze komen uit de kroeg en ze beginnen te slaan, dan sluiten we de kroeg. Dat jij dan denk je dat zil wel. Nou gebeurt het jou. Ja, schrok je ervan dat die Safir ging? Ja, ik schrok er heel erg van. Want ik bedoel, dan kun je alles wel bij de ondernemer daar lezen. En dit is mij nou gekomen. En het is natuurlijk landelijk in het Nijs, maar de jeugd. Want, en ik ben nou de dupe. Nou ja, ik ben dan een voorbeeld. En ik hoop dat ik Nijveke al weer ben. En ik denk dat het ik wel lukt. Ja, want je moet nou zien litten. Je moest deze week al zien litten dat je het spul op waarde hier. Ja, ik moest maar mag je nou jong dan wel langer hier? Nee, jammer genoeg. Dat is net slagen. Ik hier het wel hoopjustig. Maar wij hadden nog gesprekken met de politie. Om de boel weer, dat we elkaar weer in eigen check in om samen te zeggen. En dat lukte ik wel, want ik ging goed met de politie. En de politie kon ik altijd goed met mij. En het is gebeurd, er is een uitspraak geweest van de rechter. Nou, dan mag ik het bij lezen. Ja. Maar sorry dat ik gauw in de waarde krijg, zat zij wollen. Nou, neem eens een punt wat je nou op hadden hervollen. Nou, huisregels, die gingen wij net. Bij wetensregels. Wat je thuis door bij mij in café, ik. Het is mijn wenkamer. Dan moet eigenlijk een bordje hingen in. En dan moet een bordje, iets met een portier moesten maar een beetje zo. Ze moeten een gecertificeerde portier. Nou, als ze dat per se willen, doen we dat. Het is net verplicht. Maar wij willen elkaar riepen. En het probleem, het teasingsgesprek met de politie. En dan hopen we dat we gewoon verder gaan op dezelfde voet. Ja, het is wel balen, hè? Het is ja, een mooie Peerske weekend. Ja, zit jij dus bij de vrouw op de bank? Ja, nou, wat vind je ervan? Best mooi op tijd, dus, jong. Ja, best mooi op tijd. Okay. En dat is het voordeel, maar ja, het is heel erg jammer. Ja, want die portier, die spelen dan een belangrijke rol. Wat zeg je nou aan, als die portier zei zo een week uit je wol jongens hier binnen? Wat maakt die nou anders dan als die man die er stier? Want die nou, is misschien maar wij wel nationaal, maar de horeca en de gemeente en de politie om tafel, dat wij een soort lijn hebben waar wij mensen op oproepen kunnen. Hè? En dat we meer contact krijgen met de politie van tevoren. Maar dat zijn dingen die we nou bespreken. Ja, er is een horecaconvenant in. De regels hoe als ze daar in de kroeg verfilmd binnen, dan maken ze er in de horecakroeg naar 10. Dat is wel saai, maar dat blijkt dus net te wijzen. Dat is in de doelensteden hebben we onderling een afspraak, omdat dat een snel stritje is. Als er wat is, we helpen elkaar en we steunen elkaar erin. Maar daar kunnen wij net iets bij aansluiten, want wij het boeten, het centrum zitten. He, wij zitten onderwijs naar het centrum daar. En het is een drokke stritten. Zie je vertrein er even gauw van café wisselen, want nou trein maar we net maar in. Dus dan is het druk op het dik, want ze willen even naar gauw naar wat hoort. Het zij naar de discotheek of naar het station of naar de doelensteed.
Ja. En wat betekent het nou maar? Want had je er nou tak om week werven veel de knaap uit te smieten? Het zou mij wel komen. Ja, maar tot hoeveel moet je hem dan achtervolgen om te zien dat hij niks doet? Weet ik net. Ik kan hem net al thuis brengen. Wat vind je van zo'n situatie? Wat vind je ervan, Sander? Is dit werkbaar van een horecaondernemer? Absoluut niet. Ik denk dat het pas vanaf 9 uur begint. Ja. Nee, maar dat hij dus echt verantwoordelijk is voor een stappen die daarna op een voet gaat met de politie. Ja, het is in de straat gebeurd. Vind ik dat je dit niet verantwoordelijk voor stelt kunnen worden. Hoe zit het hier aan tafel in deze kant? Ja, nou ja, begint krijg ik even hoor. In feite wordt hij nou verantwoordelijk gesteld voor het gedrag van die jongens die dus boeten ruzie zacht hebben. En ik nog zeg verkeerd gedroegen het zien door de politie. Ja. Ja. Nou, maar de politie. Ja, maar de politie. Maar ik bedoel, maar een politie gaat optreden. Dan ben ik de volle regels niet van de politie. Ja. Misschien moet ze wat kwaad omhoog wijzen, maar die snel nooit. Ja. Want daar gaat het om, hè? Ja. Had ze mij voor een foto naar woord maar voortwijzen, want dan kreeg ik van die schuiten nog ruim meer. Ja, dat is opvallend. Hè? De jeugd van Sint-Wurg die tankt volle via de Gent te kennen. En in feite is dat ik zeg. Ja. En die grenzen ben dus ook een beetje ziek, zeg maar. En, het is wel vreemd om deze man verantwoordelijk te stellen voor iets wat een paar 100 meter verderop gebeurt. Dat zei ze het. Maar is het aan ze nog wel leuk in jou om op stap? Of ben er alle weekenden in de kroeg om dicht? Ik weet gewoon een heleboel van mijn klanten. En ik zeg ik ga er nog van 40 bij zitten, even nog ouder. Ik heb een breed publiek, om zo maar te zeggen. Dat die heb visite bij vrienden en Zuiderburen. En die weet dat ze gewoon bij mij de Willemskade en de Harmonie pakken. En net het Ruiters kwartier. En dat is zonde voor die stad. Want het is mijn stad. Omdat er van alles gebeurt. Ik ben er geboren in het oog. En ik bedoel, dat is dan net mooi dat die in het langs fietsen kennen. Dat is een schandalig. Voor het centrum. Je maakt er een harmonie in. Ja. Je komt er om jou te over maar iets over je oren man gezet. En je kind die amper normaal naar een parkeergarage rennen. Omdat de jeugd om oren maar bemoeit. Nou, de jeugd die krijgt wel vreselijk de schuld in de hele tijd. Hè? Maar dat in ieder geval is nog misschien van een oudere man, 40 of 50. Maar een petje op. Heb je wel een petje op? Petje laat het bij mij al. Oké. Heren, bedankt voor je discussie. En ik hoop dat mensen natuurlijk worden is hoe door Twitter en of we troslaan binnen ja of nee. We beginnen naar de minuut, want de minuut is deze week voor de VVV in Dokkum. Ja, en na de minuut nog een prachtig optreden, want dat hebben we met Tassijn. Maar eerst de minuut. Ja. Je hebt een mooi verhaal in gestudeerd, dus we wachten even tot dat klokje begint erin. Dan heb je een volle minuut. Zeg maar. Nou, tweede PSKD. Op naar Arkaasplunta. Een mooie gemeente waar een boel te doen is. 15 bedrijven stellen hun door om te zien. Nee, van alles en nog wat. Een mini-camping, een vijver, een mooie tuin. Heb je alle 15 inhollen? Ja, dat zei de stad. Nou, ja, ik moest al hier onthouden, want als ik je verjette kreeg ik op mijn dak. Ja, er is toch wel een website? Er is een website. De VVV had het heel netjes de hele zetten wat het is, want de plaknaam die maakt je al weten. En het grote risico is als je denkt van ik ga op die tweede PSK al die bedrijven bezieken, dat lukt je nooit. Hè? Nee, maar even de basis van het verhaal is lekker fotmachine al tweede PSK en er is van alles te beleven. Roensjen, als je nog forel eten willen of wat dan ook maar, lekkere poffertjes, een paas. Koe, melken, hek, ergens station. Er is een heel boel te doen. We hebben een heleboel bij mij genomen. Voor de band is ik van alles te doen. En de grote meesten. Oh, dat wordt nog wat zijn. Waar? Was er nog wat zeggen? Als je hem heit de mem als je hem scheren. Ik ben koning Robbie. Oké, nou, koning Robbie. Van Roensjen naar Oonsjen. Ja. Dat is wat Robbie probeerde te zeggen. Hey, ik wil in beeld zijn, ik wil in beeld. Nou, het is hem slagen. Het is hem lukt. Oké. Dieren dank, succes. Ja. Mooi. Je ook in een minuut stuurt het krijgen. Mail dan naar neetopvreet@omroepfriesland.nl. Ja, dit wie neet. Ontnij Wiekevreet, een offelijke peersk en alles wat er maar bij komt. Maar eerst Sander Mets en zien optreden waar die zo lang op wachten heeft. Wees niet bang voor wat zal komen, kijk niet om en leef vandaag. Laat je hart de weg maar wijzen, want ik weet je wilt het graag. Kijk me aan en durf te kiezen, denk aan ons en voel je vrij. Breek maar gauw die hoge muren, het is al duidelijk voor mij. Jouw ogen zeggen alles wat ik niet horen mag. Diep verborgen woorden achter die mooie lach. Jouw ogen zeggen alles, dat wat ik horen wil. 100.000 dingen
ook al is het stil. Zeg me maar wat je wilt zeggen, loop niet weg voor wat je voelt. Zeg me wat je nooit zou zeggen, daar is liefde voor bedoeld. Neem me mee naar al je dromen, ik wil zijn waar jij ook bent. Laat je masker nu maar achter, ik heb je altijd al gekend. Jouw ogen zeggen alles wat ik niet horen mag. Die verborgen woorden achter die mooie laag. Jouw ogen zeggen alles, dat wat ik horen wil. 100.000 dingen, ook al is het stil. Jouw ogen zeggen alles, wat ik niet horen mag. Die verborgen woorden achter die mooie laag. Jouw ogen zeggen alles, dat wat ik horen wil. 100.000 dingen, ook al is het stil. 100.000 dingen, ook al is het stil. 100.000 dingen, ook al is het stil.